Ik ben Danielle de Jong. Ik ben keepster bij PSV Vrouwen. We krijgen echt ontzettend veel faciliteiten aangeboden. Bijvoorbeeld campus, de leefstijlcoaches, de voedingscoaches. Alles wat je nodig hebt om die top te kunnen bereiken, die heb je hier wel. De samenwerking met Team NL Centrum van Brabantsport, dat is voor ons programma ontzettend essentieel. Dus naast het voetbalprogramma kunnen onze speelsters specialistische hulp krijgen in hun ontwikkeling. Dus dan kan ze op maandag en donderdag als extra kracht. We kunnen op die manier een programma bieden waar onze speelsters optimaal kunnen renderen als sporter op zich, maar ook gewoon als mens zijn eigen verder kunnen ontwikkelen. Kan heup strekken, hop, goed zo. Wat we hier aan het doen zijn is natuurlijk het krachtprogramma en het coördinatieprogramma. En daarnaast maken we ook gebruik van Brechtje Dan Amman als prestatiecoach. En die prestatiecoach helpt onze speelsters om als mens zichzelf te ontpoppen. Daar boeken wij heel veel winst in. Nou, daarnaast hebben we natuurlijk nog altijd de sportpsychologen. En daar kunnen speelsters wekelijks ook gewoon terecht. En dat maakt met name dat ons programma zo waardevol is. Je merkt dat je stappen aan het maken bent. Je merkt dat je beter wordt. Dat is zo ongelooflijk. Rustig aan de bal blijven. Ik denk dat de leefstijlcoaches en de krachttraining ontzettend belangrijk is. Ook de gesprekjes met Brechtje bijvoorbeeld. Ik denk dat dat zeker nodig is. Als je ergens mee zit, dat je het er gewoon even uit kan gooien. En misschien met minder zorgen voetballen. Waardoor je fijner in je vel zit en beter kan presteren. Allemaal zijn we bezig met alles eromheen. Om de top te kunnen bereiken. Goed, Siona. Hop. Bovenlichaam naar de stand. Kom op. Naast het voetbalgedeelte kunnen ze eigenlijk ook met name richten op hun duale carrière, op onderwijs. Het is veel breder dan alleen dat voetbalgedeelte. Nou, het sportklimaat in Brabant, dat is echt wel bijzonder, omdat we elkaar durven te vinden. We durven elkaar in de keuken te laten kijken, we durven samenwerking te maken. Ja, dat past wel een beetje in onze brainport-gedachten die we met elkaar hebben. In de regio elkaar versterken en daar ligt met name de kracht voor de toekomst.